Hallo allemaal en welkom terug. In deze video ga ik een Look Fantastic Beauty Box unboxen. Hier is het in mijn handen. Dus gaan we meteen beginnen. Op de leaflet zie je het thema van de box en dat is Togetherness. Eerste product hebben we een klein sampletje van Laboratories Filorga en dat is Age Purified Intensive Serum. Dat is een serum tegen redness en ook imperfections. Ik probeerde dat op mijn huid te doen en dat ruikt heel lekker met sweet almond. En verder zie ik geen slechte resultaat, maar ook gaan de blemishes weg. Ik heb hele rode cheeks en dat zie je niet echt, maar ik denk dat het een goede product is. Verder hebben we een oogmaskertje van Skimono en dat zijn alleen 2 petjes voor je ogen om donkere cirkels weg te doen. Ik kan me nooit uitleggen of die echt weg zijn of niet. Ik heb dat geprobeerd. Eigenlijk moet je die maskertjes 10-20 minuten doen. En achter zie je instructie hoe je die moet gebruiken. Maar op een instructie zie je gewoon verschillende vormen van de petje. Dat is een beetje raar. Maar oké. Die werkt er gewoon. Geen allergie tenminste. Wat is heel belangrijk. Verder hebben we een body lotion van Ahava. En dat is met een geur van superfood kale en turmeric. Ik weet niet of het geur is of ingrediënten. Gaan we dat ruiken. Ja, en zeker op een instructie zie je dat moet je generous amount van body lotion op je huid doen. Maar volgens mij, ja, doe maar hoeveel je wilt. Ja, niet mijn favoriete geur. Ja, ik denk dat het ruikt met de kale en turmeric. Whatever that is. Verder hebben we een klein sampletje van een blush gekregen van Ciate. En dat is Go To Illuminating Blush. Ik vind dat een heel goede blush. Ik laat je zien wat de effect is. Eigenlijk krijg je geen spiegeltje in deze blush. Zoals je kunt begrijpen van de naam. Het is illuminating. Dus daar krijg je ook een beetje goud. Ik vond dat heel leuk die afgelopen dagen. Een beetje met zon. Oh sorry, ik heb te veel nieuw gebracht. Nee, normaal doe ik dat minder dan dit. Dat is gewoon te veel. Druk altijd een beetje op je neus. En omdat ik te veel heb gebracht, ga ik het een beetje weg doen. Volgens mij goed. Een heel goede blush. Dat is een van mijn favorieten. Verder hebben we een product van Bubble Tea Bath Body gekregen. En dat is een Bath Frizzer. Ik denk dat is gewoon een bath bomb. Mijn favorieten zijn bath bombs van Lush. Maar ook andere zijn oké. Deze is met de geur van rhubarb en mustard. Heel interessant. Maar omdat ik heb geen bathtub in mijn woning, ga ik dat niet gebruiken helaas. Dus ik zal dat als een cadeau geven. Of misschien ga ik ergens naartoe in een hotel of naar Oekraïne. En daar heb ik wel een bathtub en ga ik dit gebruiken. Op de verpakking zie je ook dat het goed 's avonds is om te gebruiken. Omdat dan ga je gewoon heel veel relaxation krijgen. Dus deze is niet een refreshing ochtend bath bomb. Ik weet niet of jullie 's ochtends gaan een bath doen. Maar ik zal dat wel willen doen. Oké, in ieder geval, deze bomb is niet voor 's ochtends, maar voor 's avonds. En hier hebben we een product van Glove gekregen. En dat is een masker remover. Mask off. Deze glove gebruik je heel simpel. Die doe je onder het warm water. Daarna massageer je je gezicht met rondbeweging. En dan volgens de theorie moet je maskertje weg gaan. Ook make-up eigenlijk, niet alleen je maskertje. Voor mij die producten werken niet heel goed, denk ik. Oké, ik denk dat met een maskertje kun je dat wel gebruiken en die gaat goed werken. Maar bijvoorbeeld als ik veel mascara heb, dan werkt dat niet heel goed. Maar oké, het belangrijkste is dat deze glove absorbeert je maskertje niet in. En dan kun je dat heel makkelijk wassen onder het water. Maar er staat ook, kun je in de wasmachine dat gooien. Zal ik persoonlijk niet doen, maar je kan dat
wel volgens de instructies. Oké, dat was het over deze Look Fantastic Beauty Box. Het is niet mijn favoriete, heel weinig producten, alle sample sizes. Mijn favoriete is de blush, maar dan ook, dat is een sample size. Ik zie in volgende unboxen, misschien is die ook beter. En fijne avond en fijne dag. Doei!